Gevre, it's in Purim of Welt. Simcha leben. Purim is great auf Purim? And I'm ready. Die is ready, was machen so, jeder eine is ready auch jetzt. Fully ready, gaan. Was hast du von der Zibbe? Was haben wir doen van de Megillah halters. Van mijn getoenden, wat we willen kopen van zijn gesanem. Gorgeous. This is a beautiful Italy piece. In alle selection, a gold and silver one. Wo ist ein teuerste Piece, du? De teuerste haben wir in Dorten. This is a special van een artist. A special collection van Ezra Lando. Shit, ik heb een Ze doen een aangecarved. De ganze Megillah, maar zij doen de 10 kinderen van Homan. Maar zij doen... Oh wow, de 10 kinderen van Homan heen doen. De ganze masse Megillah doen? A special artist collection. This is the teuerste Megillah. Wie kost het De teuerste Megillah van de wereld, I don't know, but van doen een story is het. This is $40,000. Special collection. Wow. Nog de Megillah halters komt Purim als man van Mishloach Manos, van mensen die willen geven gifts, recognition, nach Yom Tov. Is in sommer hergestellt do a special 2 tables, but versteht sich man kann use inside was man will. Viel von jeder budget, ungefähr von $200-300. $200-300, ja? $200-300 kannst du haben, schon a beautiful setup. Stel dich voor de kost van Balabus. Dit is een shine teacup. Heerlijk. Shine, dit is in de $500 range, in de range. Mamisch. Zo van mijn lamme dat vinden. Hij had dat gitte mijn lamme, dat gaan we aan met een kartel. De same kostet de teacup, als een teacup is $2,000. Arbeid is gewoon gegeven van Balabus. Kannst engraven in de taat. Zo shine. In a wine, do the wine cups. There's a beautiful wine, 2 wine cups with a van. $1,200, $1,300 range. Ook shine. Beautiful. A napkin holder is $600-700 range. 7-day range, beërig. Beautiful. Useful, gave up Shabbos. This is in the 550-day range. Ook beautiful. Wow. Ik heb een water doen. Zoals alle maturen, een full selection. Deze is prepared. Aber einer will zusammenstellen bei sich allein von der Wand. Du kann picken, wo er will. Der Wand, du seine Bazit mit Silber vom Kopf bis Fies. Warmflasche, anything you can customizen. Some of a special team wo the setup. Suchst du da Schein, Bazit. Oh, was mit dem? Einer will das geben fahren, haben von Mishloach Manos. Oh, sie mit der Scheine Setup. Oh, wow. Ich hab schon gewollt kaufen, aber einer hat so gesucht. Nee, ich wusste bei euch schon. Gib mal kick. Ich will werden haben noch von dem. Sagen die das in einem Alter. Wow. Mensen weten als liquor cups, legaim sets, sommige zijn alles doen selection, modern, traditional. Kick. Deze is shine. Deze is goed zeg. Ze doen van dem in 12 en 6. The 6 is in the setup. So deze gets the wrap beautiful. Einer game Mishloach Manos. Ja. Covered Purim, legaim. So anything, met dat en het gaan met serve maar ook de andere nog add to Eastern Silvers. Zeg, any corporate account. Zij willen zijn in real life. Zij kennen niet van pictures of zijden. En ze komen uit op die enk. Met de items, met de samples, zoek met de budget. En ze gaan naar met die enk. En ze gaan kunnen maken dan decision dort op de plaats. Nice. Also je kan zien, kan ze feelen. Zilver is een high-end item. Die kan ze zien, kan ze feelen. Ze gingen te maken de decision gaan. Deze is een special service. Dat is een nice service. Zoek de voet op to the office. Waar dan pink, je kan touchen de silver, je kan houden de silver. Kan ze feelen, correct. Beautiful. Simcha, wat zoekst je? Nog een zaak ga je. En met Hashem, Eastern grijpt zich te geven voor 2 of 3 nieuwe beautiful edition. Basically, the nieuwe ideas, the concept is a nieuwe concept. Matzah Shabbos met Hashem, hopefully gaat het zijn released. So the oil now join the status. Sign off of the link was gaan we posten nog dem. Met Hashem, a vrijelijke Purim. Geven we een vrijelijke Purim. Ik wil het hier nog een zaak. Op zoek laatste mal ook het. Als het een schijne zaak komt aan de stoom, ziet. De zijde, de taten met de enkel alle arten samen door met de zijde. Nodig Yom Tov. Dan de taten en we zien 3 dollars we. Ja. Ik ga met schillers met mijn unitijk. Geef ons maar licht in Purim. Eastern Silver. The address is 67 Lee Ave. 67 Lee Ave in Williamsburg. They come down to you like you said before. That's the office. We maken a corporate gifting do. Come up do. He'll come down to your store and show you what he has. The phone number I will sign of status is 718-387-0445. 0445 Eastern Silver status. We bekommen alle gedichten met alle. Maar doe eens wegen alle nieuwe items. Geef ons maar vrijdag in lichtingen. Ziesen Purim.